Vandaag is het donderdag. Ik hoef niet te werken. Donderdag en vrijdag zijn altijd mijn vrije dagen. Het weer is prachtig. De zon schijnt al vroeg. Ik kijk uit het raam en zie blauwe lucht. Geen wolken. Ik pak mijn fiets en rijd naar het park. Het Wilhelminapark is niet ver van mijn huis. 10 minuten fietsen. In het park is het rustig. Een paar mensen lopen met hun hond. Een oude man zit op een bankje en leest de krant. Ik heb een kleedje meegenomen en wat eten. Een boterham met kaas, een appel en een flesje water. Ik ga in het gras zitten. Het gras is zacht en warm. Ik eet mijn boterham en luister naar de vogels. Na het eten lees ik een beetje in mijn boek. Het is een verhaal over een vrouw die in Amsterdam woont. Ik hou van lezen in de buitenlucht. Om 3:30 pak ik mijn spullen en fiets ik naar huis. Ik ben bruin geworden van de zon. Mijn wangen zijn rood. Thuis heb ik gedoucht en een glas limonade gedronken. Ik ben moe, maar het is een fijne moeheid. Vanavond heb ik mijn zus gebeld. Zij woont in Marokko. Ik heb haar verteld over het park, het mooie weer en mijn plannen voor juli. Zij was blij voor mij. Ze zei dat het geweldig klonk en dat ik ervan moest genieten. Dat ben ik zeker van plan.